provincie had bepaald dat er dit jaar 6300 zo'n liepaaien zocht worden maaien. De faunabescherming maakt er bezwierd in om nevens haar net zoen is naar de cijfers van verliezen hier. Doe is het al liepen bot voor De rechter gaat uit dat dat over een langere periode besjoen worden moet. En dan net alleen naar de cijfers van het laatste jaar. Wat ben die van mijn naam? De provincie had ik onjong dat ze in ieder geval nog weer dit jaar besjuggen van wat de consequenties binnen van de cijfers hoe het aanroemen hier. Dus ze houden wel de vinger aan de pols. Het Boen van Frieske Vogelwachten wacht het in spanning om de uitspraak op internet verschijnt. Verschrikkelijk blijd. Ik kan net zeggen hoe blij ik hier maar ben. En ik denk dat het een hele goede uitspraak is voor de gruitvogelbescherming in Friesland. Waarom correct? Want ja, de faunabescherming zei juist dat het net goed is voor de vogelstaan. Nou, als er sprake is van dalende trend in het aantal liepen, betekent dat nog net dat je net naweeking plegen maaien. Het meenemen van 6000 aaien is een verwaarloosbaar effect. Deze aaizieker kan het net meer doen om thuis op de uitspraak te wachten. Hij komt naar de rechtbank om te jaren hoe de toekomst. Nou, de mooi weer zocht worden. Ja, daar ben ik gewoon heel blij om. Ja, dat is echt een opluchting. Ja, het is toch weer spannend. Binnen het BFVW is er heel tijd meer discussie over of de liepaaien nog wel mooi naam worden matten. Tuurlijk, er zijn verschillende stromingen binnen de Boen. Alleen ik denk net dat het op probleem staat. Als wij van mening binnen dat het kweerkin onderstaan, dan zoeken we er nog mee ophouden wezen. De faunabescherming vindt het net te leeuwen dat het ijsziek in trog kan. Zij jou haar striet dan ook net op. De vergunning van de provincie is al voor de komende 3 jaar. De uitspraak van de rechtbank was al in een oer dit jaar. Er komt toch waarschijnlijk een bodemprocedure en dan gaat het door de hele 3 jaar. Dus het is nog lang net oer deze strijd. Nou, dat zal nog wel een vervolg komen, ja. Van 1 maart tot 1 april maar de zocht worden, omdat het kwotum vol zit. De verwachting is dat het nog wel een week of 2 wordt voordat het eerste ei voen wordt. Er binnen nog net een soort lippen en het is koud.